Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. De buurt is binnen. Cambuur is na de promotie kampioen worden van de eerste divisie. En dus is de druk de wel voor de laatste 3 wedstrijden. Dat begint in de Graafschap, de nummer 2 van de eerste divisie. Je zoenen zitten met dat kampioenschap, die feestjes die je viert hebben. Je kunnen wat orenspelers een kansje aan, je kunnen lekker rustig voetballen. Maar nee, daar ging de jong net om. Nee, wij gingen gewoon spelen. En dat mat ik. Dat zou Mike Snoeik willen en dat zou dus zelf ik doen. En dat doen wij ik. Dus we spelen gewoon met dezelfde opstelling als de laatste 4 weken, 6 weken. En ik vind dat het ik mat in die competitie. En de beste wint dan, dat zullen we wel. Die jou kwam dan hoorn. Maar we gaan spelen om te winnen. Ik kan me wel voorstellen, dat wil je heel graag, maar dat de spelers, dat er misschien wel iets meer gemak in zit. Want het is al je binnenwedstrijd het hele seizoen voor spelen. Wat dosto om dat eruit te halen? Nou, ze nog even lekker voeteren, heerlijk. Nee, maar ik normaal dan. Het is ik normaal en ik voeter even. Maar ik ben niet net gek. Het ken ik beide kanten op. Het ken ik heel goed erin gaan. Dus dan kan ik wel heel raar zien met jongens, dat is net terecht. Want ze had geweldig die in. Alleen je kan even een beetje voeteren en dan. En ik vertrouw mijn jongens 100%. 100%. Natuurlijk, we hebben wat feestjes gehad en de sfeer is heel anders, want we hebben ons doel behaald. Maar ik vind ook dat we inderdaad morgen gewoon voor de 3 punten moeten spelen. En ik vind ook dat we elkaar terecht kunnen wijzen als het wat slapper is. Alleen ik begrijp wel wat je zegt, maar daarvoor moeten we misschien elkaar helpen, coachen. En want we krijgen morgen ook publiek natuurlijk. En als je dan onderuit gaat is het niet lekker. En verlies is nooit lekker. Dus wij willen gewoon weer goed voetballen en 3 punten houden. Het mooie aan die wedstrijd in de Graafschap is voorzelfs dat er publiek in het Cambuurstadion zit. We zitten tussen de 2000 en de 2400 man voor het eerst zo'n eind september. En dat is wat ze hier bij de club wel naar uitjoggen. Ik vind het normaal gesproken super mooi als je de warming-up opkomt en je doet even klappen, kijken. En tijdens de wedstrijd, als je geluid hoort, is zo'n verschil met als het gewoon stil is op het publiek of op de tribune. En ik kijk daar enorm naar uit en familie mag ook komen. En dat is ook wel weer eens fijn dat er iemand zit die er echt voor jou zit. En dus super veel zin. Ja, dat zal heel apart wezen. En ik wil wel in mij maken hier. Dat zal heel speciaal wezen. Dus dat is misschien wat het allermooiste van Miljoenen. Zie je met nog extra ding dwan om de Skaalbig League te litten onder het publiek? Nou, ik hoop het wel. Ik hoop, ik weet niet dat ik dat vertellen, maar ik hoop dat we een eerronde mee te kennen. Wat er gebeurt met de wedstrijd, maar dat we een eerronde, dat is dan net normaal. Wat we die hadden, dat gun ik de meesten ik. Maar u zelf ik. Ian wijziging dochs in de opstelling van Cambuur. Dat zo net, alleen nog Giacinio Antonia blijkt net fit genoeg te wezen om in de basis te starten. Hij wordt vervangen door Nick Dodeman. De Oranje-spelers zijn wel dezelfde als Vliene Wieke. Het is de eerste wedstrijd nadat het kampioenschap behellewaard bij Jong AZ. En dan is dit wel een heel mooi gebaar van de Graafschap. Het vormt een erehaag van Cambuur dat maar door deze sfeeractie het veld opkomt in het Cambuurstadion. Er zit weer publiek binnen de San 2400 en die zitten er lekker voor. Eindelijk weer eens een potje voetbal in het Cambuurstadion. De Graafschap speelt het nog voor van alles. Die willen nog promoveren op het tweede plak eindigen. En dat is ook de ploeg met de eerste grote kans van de wedstrijd. Dit is Jordi Tutuarima. En zijn Scott dit in het ziet net. Eerste waarschuwing dus onder het adres van Cambuur. Het Scott van die linksback van de Graafschap. Even later komt er op een gevaar op die linkerkant. Cambuur heeft moeite met de opkomende Tutuarima. Had hier weer een heel soort romte. Beziek de voorzetten Jan. En zit Soenie Stevens nog maar krekt met de vingertop om. Zo is het de Graafschap wat het dichtste bij een doelpunt is. En hier een hoekskop nemen mij. De corner van de rechterkant komt voor, komt bij de eerste peel. En die gaat er samen in. Die bal die valt dan bij de tweede peel in de goal. En dan is het 1-0 voor de Graafschap. Neemt Ted van der Paven te Lokwensken in ontvangst. Maar maakt hij die goal wel? Nee, het liep het Michael Breij te wezen. Het
is een eigen doelpunt van de Cambuur middenvelder die de bal per ongeluk van zelfs easy eigen doel kopt. Het is in ieder geval de ieperlingstreffer. Voor het skoft is Robert Muren nog dichtbij de liekmaker. Misschien Scott in de blessuretijd van de eerste helft. Gepakt worden door Rodi de Boer, de keeper van de Graafschap. In de tweede helft wisselt het Cambuur dan een aantal keer. Bigelieks deze Giovanni Korte komt in het veld. Die mat Cambuur van onvallende impulsen voor Sjen dat Cambuur die liekmaker meidje ken. Hier is de onverloede rechterkant. Calon leidt hem del voor diezelfde Korte. En wat een prachtig doelpunt is dit van de invaller van Cambuur. Binnen het oeren komen de Leeuwters weer op Liekense hichten. En dus is het feest. In de fans juichen ze binnen al je test het mei. En is het de frustratie bij de Graafschap. Maar dit is wel een prachtig doelpunt, Jer. Het oersjog van Isaac Calon. En Korte shit is de bal prachtig binnen. In de strijd om die tweede plak kan de Graafschap een puntje goed boeken. Maar ja, 3 punten zo voor zelfs nog wel mooier wezen. De Doetinchemmers hier in de onval. Elmo Liefdink leidt de bal op Joey Koning. Scott in de vierde hoeken en een geweldige redding van Sonny Stevens. De keeper van Cambuur vliegt naar de boppenhoeken en voorkomt dat de Doetinchemmers weer op voorsprong komen. Mooi dien toch de keeper van Cambuur. Konings, die telde hem al. Maar ik snoei de trainer van de Graafschap. Zou hij tevreden wezen met een punt? Of wil hij misschien nog meer? Hier is in ieder geval weer de onval van de Graafschap. En dit is voor zelfs wel een 100% kans voor de Doetinchemmers. De kopbal van Jasper van Heertem. Die stier volslijn vrij. Gaat net goed. Er in de verdediging van Cambuur. Maar hij kopt de bal oer. Dan ek bij de Leeuwters. Een echte morrelisser. Als de vrije trap van Daryl van Michum op zo'n centimeter van de goal leidt. Maar via de morren gaat die bal uiteindelijk oer de goal. Hoekskop bleef steen van de rechterkant. Die komt voor. Kan Cambuur net er goed voortwerkje. Dan is het Liefdink. Maar wat een wichtige redding op de doellinie van Kelvin McIntosh. Wie dit. Hij voorkomt dat de Graafschap er uiteindelijk dogs. Maar de 3 punten van Togjet. Want deze bal weer oors voor zelfs ingong. Als McIntosh de net stien hier. Dan zitten we in de blessuretijd en dan kunnen we concluderen dat de beide ploegen het wel prima vinden. De Graafschap koestert een puntje en Cambuur is al kampioen. Hoeft eigenlijk echt net sabot meer. Dus is het grutte roemspieljen begoen. Je hebt er amper meer een bal naar voren en is het wachtje op het laatste fluitsignaal. Henk de Jong zei het toch maar eerst gewoon. En dan klinkt er het laatste fluitsignaal. Kunnen beide partijen dus Libië mij een punt. Beurt de Graafschap volop in de race om promotie. En het Cambuur voor het eerst weer voetballen kennen voor de fans. Daarna is er ook nog een lietse huldiging. Kampioenskaal had Cambuur voor zelfs verliezen week al in ontvangstnaam. Maar er is ook nog een kampioenskilt van de eerste divisie die de Leeuwters hoe langer krijgen. Mooi voor zelfs voor de fans die dat moment ook nog even mij beleven kennen. En zij is het voor de derde week op Riegen feest bij Cambuur. Eerste promotie, toen het kampioenskip. En nu krijgen ze dus op een prijs hoe langer. De kampioen van de eerste divisie. En dat leidt direct daar dat het boeten het Cambuurstadion echt wel losgaat. Daar hebben we weer honderden fans haren samelen om vuurwerk uit te steken. En het feestje te vieren met de spelers. Ik ben echt super trots op de jongens dat we dit doen. Bij ons zit de spanningen vol, bij ons de spanningen volhouden. Feesten en net top trainen. Nou ja, hartstikke goed. Blikspultje. 4 minuten voor tijd. Klaar. 1-1. Beide punten zijn we in de bleef mee en dan gun ik een. Ja, dan maak je stuk een gebaar naar de vierde official van die 3 minuten extra, hoor maar op. Ja, nee, want we gaan strijden tot de 84e minuut. En toen zijn we misschien ook aan de noos klaar. En je merkt ook aan hun dat ze een puntje wel oké vonden. En dat, wat ik zeg, moet je dan alles gaan doen voor die overwinning. En dan dat je kans hebt dat je hem zelf erin krijgt. Dan het is een beetje enkel op 2 gedachten, weet je wel. En ik denk dat we alleen de laatste minuut, 2 minuten, een beetje die bal achterhielden. Voor de rest vond ik het niet een salonremise, zeg maar. Nou, dat is leuk, Kelvin. Je hebt de schaal even meegenomen voor dit interview. Ik heb hem meegenomen voor jullie. Zodat jullie hem ook kunnen zien. Hou hem even omhoog, dan zien we hem nog even iets beter.
Bij de voorbeschouwing zei de stek van, nou, ik denk dat het mooiste van Vrede Jong wordt dat er weer mensen in het stadion zitten. Just er nou extra waarom? Wie dat in die het mooiste? Ja, prachtig. Prachtig. Dat jet biedt hele betaalde voetbal natuurlijk. Maar ik bij Cambuur, dat is fanatisme, daar hoor ik van. Ja, dat doe je het eigenlijk als voetballer voor. Om die momenten gewoon met het publiek en ook die goal die we scoren, tweede helft. Het is toch weer net iets anders dan zonder publiek. Dat je gewoon met die boys en met het publiek gewoon even los kunt gaan. En, ik denk dat ik voor iedereen spreek dat iedereen dat wel gemist heeft. En nu zaten er nog maar 2.500. Dus als het hier vol zit, dan weet je wel hoe het tekeer kan gaan. Ja, met supporters maakt het alleen maar nog leuker. En vooral als het goed gaat. Het is jammer, echt jammer dat ze dit hele seizoen het niet hebben kunnen meemaken. Maar hoe we dit ook na de wedstrijd ervaren, dat is prachtig. Nog 2 wedstrijden te gaan voor Cambuur in de eerste divisie. Nog altijd voor Cels. Op dat eerste plak, dat zullen ze ook net meer aanstaan. Daarachter is het spannender. De Graafschap staat op het tweede plak, maar Almere City als derde. Onderin is FC Dordrecht de hikkensluiter. En dat is de volgende tegenstander van Cambuur. Ontzag via dit Cambuur journaal. Na je weekend ben we er weer. Komende vreed speelt het Cambuur namelijk de uitwedstrijd tegen FC Dordrecht. Het betekent dat wij er op sneur binnen bij een nieuw Cambuur journaal. Graag ontan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.